Eindelijk gaan we in Adobe Premiere aan de slag. In de vorige les hebben we een Photoshop-bestand gemaakt. Die bestond uit lagen. En dit bestand, New York, gaan we ook gebruiken om in Adobe Premiere een soort gelaagde animatie te maken. Waarin het woord New York achter sommige gebouwen vliegt. En waarin we ook nog even kijken naar hoe we met film aan de slag kunnen gaan. En hoe we het in deze Digital Signing kunnen gaan monteren. Ik hoop dat je er zin in hebt. Ik in ieder geval sowieso. Als je alvast Adobe Premiere wilt openen. Dit is mijn Adobe Premiere. Hij ziet er misschien een stukje anders uit dan die van jullie. En dat heeft ermee te maken dat hij sowieso op een lichte stand staat. Omdat het anders op de beamer wat moeilijk te lezen is. Stel je zou dat aan willen passen. Dan kan ik gaan naar de settings. En dan naar appearance. En hier kan ik dus aangeven of dat ik hem licht, donker of haast zwart wil hebben. We maken een nieuw project aan. Hier zou je hem hebben. En let even op dat de skip import mode aanstaat. Dat geeft een hoop gedoe minder. De locatie is ook van belang. Waar worden alle bestanden en ook alle tijdelijke bestanden opgeslagen? In mijn geval verwijs ik naar mijn eigen harde schijf, maar zoek dus een mooie plek op waar je ze kan opslaan en geef het een handige projectnaam. In ons geval New York en het studentnummer. Ik klik op Create. Nou, dit is Adobe Premiere en ik ga straks uitleggen waar we nou allemaal naar zitten te kijken. Maar allereerst wil ik even ons Photoshop bestand importeren. En dat ga ik nu doen. Ik ga naar File en ik ga naar Import. Hier kan ik dus weer zoeken op New York. En hopelijk heb je je bestand klaarstaan. Heb je de vorige les nou niet gedaan, raad ik je aan om die eerst te doen. En dan kom je daarna wel een keertje terug om dit onderdeel te doen. Als ik op Import klik, dan krijg ik nu de volgende optie. En hier zie je dus alle lagen die in mijn Photoshop bestand zitten. En ik kies niet voor Merge All Layers. Nee, ik zeg ik wil alle losse lagen individueel. En dat is deze. En ik doe oké. Vanaf hier kan ik even gaan vertellen waar we nou naar zitten te kijken. We hebben dus hier links onderin, moet ik goed zeggen, ons project. Als ik op het mapje klik, dan zie je dus hier de lagen met de gebouwen die ik geselecteerd heb in Photoshop. Je ziet hier het woord New York staan, de skyline, de lucht. En dan hebben we wel de belangrijkste dingen die je dan te zien hebt. Dan gaan we naar linksboven. Dit is de source panel. Dat betekent als ik hier bijvoorbeeld op een onderdeel uit mijn project dubbel zou klikken, dan wordt hier in de source geopend. Daar rechts van is het paneel en dat noemen ze het scherm. En daar kan je dus zien wat we straks in de tijdlijn hebben gezet. Dus hier speel je je tijdlijn in af. Dit wordt eigenlijk het echte uiteindelijke filmpje, kan je dus op dit plekje zien. En we hebben hier onderin de tijdlijn. En die tijdlijn die bestaat, dat zal je straks zien, uit V'tjes. Dat zijn videosporen en A'tjes, dat zijn audiosporen. En hier in het midden heb je ons gereedschap wat we gaan gebruiken. Nou, als we dit weten, kunnen we eigenlijk gewoon prima al aan de slag. En wat ga ik doen? De skyline lucht die ik hier heb, die ga ik slepen. En die sleep ik zo in de tijdlijn. Als je dus een laag uit het Photoshop document toevoegt in Premiere als eerste, dan maakt hij gelijk het project aan met de groottes die in Photoshop gebruikt werden. Stel dat je dus iets voor schermen gaat maken, is het dus belangrijk dat je in Photoshop al gelijk de juiste maten gebruikt. Let ook even op dat je hier zie je dus de V'tjes staan. Dus we zien standaard 3 videosporen en 3 audiosporen. Ik kan hem ook iets omhoog slepen als ik mijn linkermuis op ingedrukt hou. Dan heb ik iets meer ruimte voor, want we gaan hier straks ook meerdere lagen nog aan toevoegen. Als je kijkt naar mijn projectscherm, dan kan je dus zien dat de laag die nu in onze tijdlijn staat, die heeft ook een klein icoontje gekregen. Die zie je hier zo staan.
Dus dit geeft aan dat kleine film-icoontje, dat die dus gebruikt wordt in de tijdlijn. En dit bestand geeft aan, dit is echt mijn project geworden. Wat ik nu ga doen, is de Skyline background toevoegen. En ik sleep hem met mijn linkermuisstop en ik sleep hem dus nu in spoor 2, videospoor 2. En dan zie je eigenlijk al dit. Dus we hebben de Skyline en we hebben het videospoor. New York ga ik ook toevoegen. Dus het woord New York sleep ik in spoor 3. En daarna ga ik de overige gebouwen slepen. En nu zie je, hier zijn de sporen nu gestopt. Hè, dus hij stopte bij 3. Als ik nu gewoon boven spoor 3 het gebouw plaats, dan zie je vanzelf dat er een V4, dus videospoor 4 gekomen is. Ik doe het nog een keer. Videospoor 5. En de laatste is deze. Die slepen we ook boven videospoor 6. Al zou ik hem afspelen, gebeurt er nog niet veel, want hij staat, ja, het zijn nog stilstaande lagen. Om hier nog wat meer leuks mee te doen, ga ik nog een spoor toevoegen in mijn videosporen. En die komt onder de skyline te staan. Ik laat het je zien. Ik ga op het spoor staan. Rechtermuisknop. En ik kan zeggen add track. En dan zie je hier dus nu dat het extra videospoor gekomen is. We werken nu met Photoshop documenten, maar je kan ook werken met film. Want ja, daar dient eigenlijk Premiere ook voor. En ik heb ook een filmpje in het lesmateriaal staan. En die gaan we er eens bij pakken. File, import. En het filmpje heet Central Park. En als ik met gewoon met mijn cursor er overheen ga, zonder iets te doen, dan zie je eigenlijk hoe heel het filmpje eruit komt te zien. Nou, ik ga uit dit stuk, uit deze film met dronebeelden van het Central Park, ga ik 5 seconden ook pakken die ik ga gebruiken in onze animatie. Je dubbelklikt in het filmpje met je linkermuisknop, klik, klik, en dan opent die zich hier zo in het projectvenster. En met deze blauwe stip kan ik dus zelf heen en weer scrollen en kan ik zien welk onderdeel ik wil hebben. Ik ga je al gelijk vandaag 5 belangrijke toetsen leren. En de eerste toets die ik wil leren, of eigenlijk de eerste 3 toetsen, zijn de J, de K en de L. Als ik bijvoorbeeld nu op de J klik, dan zou je zien dat hij naar achter spoelt. Druk ik nog een keer, gaat hij sneller. Druk ik nog een keer, gaat hij nog sneller. Nou, totdat hij bij het einde is. Druk ik op de L, dan gaat hij vooruit. Druk ik nog op de L, gaat hij een stapje sneller. Nog een keer gaat hij nog sneller. Totdat je, nou, druk je een paar keer op de L, dan zie je dat hij supersnel heen en weer gaat. Als ik dan op de K klik, dan stopt hij. De K kan ik dus mijn video even stoppen. Dan kan ik kijken van, nou, druk ik weer op de L en hier stop ik weer met de K. En zo kan ik kijken. Wil ik nou heel nauwkeurig door de frames heen, hou ik de K ingedrukt. En daarna kan ik bijvoorbeeld, als ik vooruit spoel, kan ik iedere keer op de L 1 keertje klikken. En dan gaat hij frame voor frame gaat hij langs. Dan kan je dus heel nauwkeurig, kan je dus zelf kiezen welk onderdeel van het filmpje we zo gaan gebruiken. Dit wordt eigenlijk het beginpunt wat ik wil gebruiken in onze animatie. En nu je weet wat J, K en L doet, gaan we naar de volgende 2 toetsen die heel erg belangrijk zijn. En dat zijn de I en de O. De I, als ik daar nu op klik, dan zie je dat in de tijdlijn hier iets verandert, dat die grijs wordt. De I staat voor inpoint. En inpoint betekent dat is het begin van het filmpje. Dus hier start mijn cut. Nou, als ik hem nu dan weer ga afspelen met L. Prachtig. En nu doe ik O. O staat voor outpoint, dus dat is het einde van mijn filmpje. Dus ik wil dit stuk graag gebruiken. Vind je het nou leuker om andere stukjes te gebruiken? Ik vind het prima. Ik doe dit, maar jij mag het lekker op je eigen manier doen. Je kan dit op 3 manieren op je tijdlijn slepen. Ik kan vanaf hier met mijn linkermuisstop het ingedrukt houden. En dan sleep ik het dan naar mijn tijdlijn. Dan heb je en het filmspoor en het geluidsspoor. Pakt u dan ook mee uit dit stukje. Je kan ook alleen dit pakken. Dus dan ga ik naar dit icoontje toe. Dat is audio. En als ik die sleep, dan heb je dus alleen de audio die we hier in het in- en outpoint hebben geselecteerd.
En hier zie je, dat is dat icoontje ernaast, alleen de video. Dus dan krijgen we het videospoor van de knip die we hier gemaakt hebben. Dus je kan zowel video slepen, audio slepen of video en audio. Omdat dit digital signage is mijn voorstel dat we alleen het videospoor pakken. Dus ik klik hierop, linkermuis op en ik sleep het zo naar beneden toe. En je ziet nu in het klein, zie je hier het filmpje staan. In mijn geval is het filmpje iets te lang, dus ik sleep hem gewoon even terug, zodat hij nu ook 5 seconden in beeld is. Ik klik dus in het spoor met mijn film, Central Park. En hier zie je de properties staan. In de properties kan ik dus de opacity veranderen, maar ik kan dus ook zeggen, ik wil hem schalen. Ik wil mijn film groter zetten. En dat doe je gewoon door met je linkermuisstop naar rechts te slepen. Je houdt hem ingedrukt en dan kan je hem zo groter maken. Ik zou het ook hier kunnen intoetsen. Hier heb je ook de mogelijkheid om je x- en y-waardes te bepalen. Wordt de y hoger, dan kan ik dus echt hem... wordt het filmpje ga ik naar beneden trekken. Ik kan hem ook, maak ik hem kleiner, dan zie je, dan gaat hij dus echt het park pakken. En dan kan je zelf een beetje kijken wat je leuk vindt. Heel belangrijk in mijn geval vind ik de opacity, want ik wil dat filmpje echt heel haast niet zichtbaar, maar gewoon dus dat je haast nog, vooral de lucht, dat daar de aandacht op is, maar dat er ook nog iets gebeurt. Dus dan krijg je eigenlijk al een heel klein beetje het beeld te pakken van het filmpje, maar de aandacht gaat eigenlijk nog naar de rest uit, zie je? Je hebt misschien al ook ooit eens gewerkt met andere animatiepakketten van Adobe en dan weet je dat er iets is als keyframes. Nou, dat zit hier ook in Adobe Premiere en dat wil ik je graag laten zien. Mijn idee is dus dat ik New York ga verplaatsen, dat hij vanuit de linkerkant in beeld komt en dat hij dan naar de rechterkant gaat. En misschien ga ik ook nog kijken of ik hem iets groter kan zetten als die door het beeld heen komt. Laat ik eens met jullie eens gaan kijken naar het woord New York. Hier zit ik in. En ik ga eens hier naar, als je er dubbel in klikt, New York, zie je, opent hij hem hier weer terug in het projectvenster. En dan kan ik met effect controls, als ik naar het tabje effect controls ga, kan ik eens gaan kijken wat de bedoeling is. Ik zorg even dat mijn liniaal helemaal aan de linkerkant staat. Helemaal aan het begin van het filmpje staat. Ik ga op het stopwatchje bij position, zie je, ik kan hem openklappen. Als je dus in effect controls zit, video, en ik ga naar motion, dan kan ik het stopwatch position aanklikken en het stopwatch skill. Nou, we beginnen met de position, want hier kunnen we dus kijken, ik denk dat ik hem ietsje lager zet, vind ik leuk, en ik wil hem helemaal buiten beeld starten. Dan zet ik de liniaal even een stukje verder. Ik zet hem nog niet helemaal bij het einde. Hier heb ik net even iets meer ruimte. Dat vind ik makkelijker. Nu hoef ik niks meer op die stopwoordjes te klikken. Ik kan nu gewoon al veranderen de vorm. Zie je, als ik nou zorg dat die in beeld komt. Zo. Zie je, en dan zie je al dat hier nu zo'n keypoint is aangebroken. En ik wil ook dat hij lekker groot in beeld komt te staan. Dus ik ga hem even mega groot in beeld zetten. Vind ik leuk. En vanaf daar wil ik hem weer helemaal buiten beeld krijgen. Zo. Hop, hier is die uit beeld. Laten we eens kijken of dat we nu die skyline even kunnen aanpassen. Ik vind hem eigenlijk nu te licht voor wat we allemaal hebben. Dus ik ga naar de background copy New York. Dus deze laag. En waar ik ook even naartoe wil gaan, is als je naar window gaat en naar effect, dan heb je hier een hele lijst met verschillende effecten staan. En je ziet heel veel audio. Ik zal eens even erbij pakken. En je ziet video. Nou, die video-effecten vind ik interessant. En als je op die video-effecten heb je hier heel veel opties. Eigenlijk zoals je dat eigenlijk ook kent in je Photoshop. En ik ga eens even naar Color Correction. En dan ga ik eens die brightness en contrast pakken. En die sleep ik gewoon in de laag met
background New York. Zo, daar zit ik nou in. Het leuke is, als ik nou naar die background New York ga, dan zie je hem hier zo staan, hè, in je projectvenster. En dan je gaat hier naar Effect Controls. Dan kan je, als ik een beetje naar beneden sleep, zie je dat er nu een nieuw effect is toegevoegd. Hier, brightness en contrast. Dat is dus omdat we deze optie hebben geplaatst in de layer. Nu kunnen we dus zien, dan kan ik echt zelf aan de gang met, die brightness en contrast. Zie je? Dus kan je de eigen smaak, kan je kijken van, wat vind ik nou mooi en wat vind ik nou meer passend. En dit kan je eigenlijk voor alle lagen doen. Als dit gelukt is het ook zaak dat we het even opslaan. En Adobe Premiere werkt eigenlijk net zoals Adobe InDesign. Het linkt bestanden met elkaar. En ook hier kan je er een package van maken. Al heet dat hier anders. Laten we hem eerst eens normaal opslaan. Ik ga naar Save As. En dan kan ik hier een naam geven. New York. En dan, dit is dan PRP en dan ROJ. Dus dat is Premiere Project. Daar staat het voor. En ik klik op Save. Hierna ga ik naar File. En dan zie je hier staan Project Manager. En dit is echt heel belangrijk als je eigen films wil gaan maken. Dat je dus alles embed. Dus dat je filmbestanden, audiobestanden, typografie, Photoshop-bestanden, dat het allemaal bij elkaar komt in één map. En dat kunnen dus ook grote bestanden worden. Nou, in ons geval is dit dus mijn map. Dit is de plek waar ik het heb opgeslagen. En ik kan nog even kijken van wat is de ruimte die ik kwijt ben. En ik klik op oké en maakt hij nu het project aan. Nu is het zaak dat we dit filmpje ook echt gaan renderen. En hoe doe je dat dan? En het renderen betekent dat hij dus wordt doorgerekend en dat we hem daarna kunnen exporteren, zodat we echt een MP4 filmpje hebben die we kunnen gebruiken. En dat doe je zo. Je gaat naar File, je gaat naar Export en dan Media. File, Export Media. En dan hebben we hier eigenlijk alle zaken die we zien staan. Nou, audio hoeven we eigenlijk niet zoveel, die laat ik gewoon aan, maar er zit geen geluid in. Video, die vink ik wel even aan. Als we hier bij Basic Video Settings, als ik naar More klik, en ik sleep nog iets meer naar beneden toe, dan zie je hier bij Bitrate Settings VBR One Pass. Die zet ik eigenlijk op 2. En wat doet hij? Hij rekent straks heel het filmpje door en hij doet dat 2 keer. Hij kijkt dus of dat er bijvoorbeeld compressiefouten zitten in deel 1 of deel 2. En die vervangt hij. Dus als je hem 2 keer rendert, dan is de kwaliteit hoger. En dat is prima. Je ziet hier ook de bitrate staan. Die zou ik lekker laten staan, want hij kijkt naar de kwaliteit die we hebben ingevoerd in ons Photoshop-bestand en in ons filmbestand. En hij kiest de beste zelf uit. Als we dit zo hebben, klik ik op Export. En dit kan dus even duren. Dit is natuurlijk nu een kort filmpje van in mijn geval 10 seconden. Ik hoop dat het gelukt is en dat je een mooi filmpje hebt gemaakt. Ga dit nu ook doen voor jouw eigen bestand wat je gemaakt hebt. In dat geval zou ik Premiere even afsluiten en opnieuw opstarten. Een nieuw bestand maken. En probeer aan de hand van de stappen die je in dit leskaartje en dit filmpje gezien hebt, om daar jouw eigen werk van te maken. Minimale lengte is 5 seconden. Maximale lengte is 20 seconden. En ik ben heel benieuwd naar wat je gemaakt hebt. En als het heel mooi is, mag het dan alsjeblieft ook op de schermen. Ik kijk ernaar uit. Zet hem op!